blauwtongen griept om hem heen in Nederland. Het virus dat vooral skiep en kei treft is intussen ook al in Friesland vastgesteld. In het noordoosten van de provincie lijkt het virus echt de kop op te steken. De skippenhouder Andries Kingma zou een uitbraak catastrofaal wezen. Nou, dan ben we heel veel verhoes. Dan hebben we het over een ramp. Want we zien nu al de symptomen hoe het in het midden van het land gaat. Dat is een maand niet geconstateerd. Dat breidt het zich geweldig uit. En de skippenhouders die meer dan de helft van hun skip daarom verliezen. Blauwtongen ontsteert door de stek van knutten, een soort miggen. Het virus is net besmettelijk, maar het verspreidt hem vlug en er is geen behandeling mogelijk. Dit skip van een boer in Oudegeerde Frieske Marren overleeft het virus net. Uiteindelijk het enige wat dwaan kiest is het ondersteunen van de zoons die ze dan nog hebben. Denk aan pinstilling, ontstekingsremmers. Daar komt bij dat bij jou nou vochtoudreuwers. Maar dat had alleen nog zin als de pens nog net te volle beschadigd is. Den jonken is vitamines en goede plaak. Meer is net waanspietig genoeg. Nu is het wachtje op een veearts en die moet dit skip helpen. Ja. In 2006 was er ook een uitbraak in Nederland. Waaruit nog 2 jaar worden omdat de ziekte weer verdwenen wie. Het lastige is dat het vaccin van doe nou net werkt. Het ontwikkelen van een nieuw vaccin kan nog maanden worden. En dat had grote financiële gevolgen. Er worden penken voor het leven, voor de melkerij verkocht in alle lidstaten van Europa. Dat is haast momenteel onder hele zware eisen pas meer mogelijk. En eigenlijk momenteel net uitvoerbaar. Dus we krijgen grote problemen met de aanzet voor die sky. In angst en beven wachten we de zaak af.